Kijkers, goedenavond. Het is uw favoriete programma, De Fractie. En we zijn vandaag in uw huiskamer met een nieuwe aflevering. Het is de bedoeling, zoals altijd in dit programma, dat we van gedachten wisselen over de ontwikkelingen in het land, wat zich voordoet in het parlement, maar ook natuurlijk de partij. En als je partij, dan wil dat zeggen dat de partij activiteiten heeft. En afgelopen week hadden we een heel mooie activiteit ergens. En toen vind ik hier een programma die zie, dat we elkaar presut man ja, Marlon Rosenblad. En hij is vandaag bij ons. Marlon. Ja, dankjewel. Goedenavond, luisteraars. Goedenavond ook toe. Yes. Hij vindt dat hoe stond zo, takje zo over zijn naar Kondre, maar ook toe de partijactiviteiten. Kan de voerusman ook weten, dat Marlon, Marlon, dat een VHP podium of een VHP programma. Kan leg dus maar uit van Marlon begin als Marlon het doen naar VHP. Tijdens de afgelopen vergadering natuurlijk. We hebben natuurlijk gesprekken gevoerd. Utak walo leesa fesi mitakanga YouTube mitakanga voorzitter naar mijn buurman. Mine taletse we tam chiso moro fara, maar we blijven buren. We hebben 26 jaar gewoond naast elkaar. En we zijn altijd voor elkaar rivalen geweest van elkaar. Want met die trapartijen. En je weet hoe dat ding een beetje toegaat op zo'n politieke spel. Toch? En ik heb de vorige partij natuurlijk geparkeerd. Ik heb netjes bedankt. En daarna begonnen er gesprekken met de voorzitter van de VAP. En na een aantal gesprekken, want ik wou eigenlijk vertrekken naar het buitenland, heb ik toch besloten om te blijven. En om die ondersteuning te geven aan de VHP. En het gaat in eerste instantie ego om Sranang Assis. Yes. In eerste instantie aan ego om VHP, ego om Sranang. Toch? En in de tweede plaats ego om de VHP. Pemi pot mi bribi. Tak VHP opurunu uit a situatie PUD. A dip PUD nunude. Want het probleem sa UD nunude, het is een probleem om u tegen te zeggen. En natuurlijk is aan mij gevraagd om de ondersteuning te geven voor in een partij. Maar niet ik me op wat model. Yes, nou, Marlon, de kijkers moeten ook weten. Ik sabi dat, kijk, VHP, apwang denki voor zorgen dat eigenlijk alles maken bij elkaar. Met dat solutie toch? In het verleden ik vergis me gebruiken het op podium toe. Dat ik kan op anu vijf vinger dening, de vijf vinger nog eerst makandra, toch? Op de lange mora trouwen, op de chat mora trouwen, dik mora trouwen. Maar if de bedoeling voor de vijf vinger, naf komen bij elkaar. Ik bedoel, voor de Auroko. En if je man komt bij elkaar en atrouwen kofu, dat individueel vinger no man doen niks. Maar als je me kijkt naar kofu, hij brok stong. Ja, zeker. Toch? Hij brok op sasani. En dat na herdenk je VHP van alles moet komen bij elkaar. Omdat we een immens probleem, een biggie probleem, mama probleem wabi in een kondre teweshi eenvoudig taal, alle de prijzen kring, koersen kring, saneko moro diri, maar des maneko uit. En Marlon misschien aboboom, even beleggen uit. Want ja, eerst een vergadering dat bijvoorbeeld naar Ababroki. En je ziet dat de mafagato toch, zo de mijn kaart schrift toe. Maar eigenlijk aan een titels, ibo graag. Daarom ik tegen hem aan dat lukken, oké, het is in de volksmond ghetto. Maar ik ben Sawankara precies een achtergestelde buurt. En een achtergestelde buurt
op eenvolgende politici, toch? En met misbruik voor Abirtija. De man en met misbruik voor de man voor soorten verkiezing de man ik go naar den boy. En te den boy op een gegeven moment de boy ons spoor assis. Dan vaak genoeg we nemen de boy kwalijk. Natuurlijk nog eens maar je een recht verplicht voor een bepaalde handeling. Maar jullie regering, je moet faciliteren. Je moet zorgen dat bepaalde tools de aanwezig voor den boy uit a situatie uit een achtergestelde positie per den boy de. Want aboy ik me pas strafu. Aboy me kwam fout in alibi. Aboy me pas strafu. Soms inaf de wan crimineel voor gwa strafu. Soms amor op chin fout sa imeki ilasi srefi je go in probleem want jari lang ami giles na straf oso. En mi doel bende voor rehabiliteer den boy die si tak te den boy konadoro assis. Tak de boy ne konyo somoro of de boy ne ko harju ketimoro. Dat is dat stukje denken erachter geweest. Bij de jeugdige delinquenten in Santa Boma de man sapmi. Bij sport en jeugdzaken de man sapmi. Heb ik vaak mijn krachten gegeven voor den boy uit de achtergestelde situatie. Kijk, er zijn tastbare resultaten geboekt. Voor den boy, pot den boy tap tradenki. En daarom moet ik assis me kon in een partij, of me ka afspraak we kon in een partij. Maar mi ik kon via een buurtvergadering in een partij. En dan ga ik je mijn power wezen. Dat ben de, want in feite eigenlijk, je mag bij Luku vreemd dat jongen VAP in een achtergestelde buurt. Met dat kijk, een grondgebied voor UNO, de toegankelijk die alles ranamang. No waman no kon claiming dat een gebied dat die VHP no mag go op dat want dat na asani in een achtergestelde buurt. Gewoon de man etak politiek etak a blok drapen af me. Tamega a blok naf me. Pond a blok naf me. If a blok naf you, dat im zorgu dat je luku desma voor you. Precies. If desma take this thing, desma take you in vertrouwen assis. Desma put den bribi in you. Desma machtig you. Nou wat tof sanjare assis, desma machtig you. Desma pot den bribi in you. Desma pot den vertrouwen in you. Desma pot den toekomst in you. En dat je poering. Nee, maar dat na apresparsan asasa de elkaar stabiliteit, asasa de elkaar ontwikkeling. Eigenlijk, if een garantie dape, sa schep pota a systeem ge, a sistema de zo, tak you kan chari schrijf ga fesi, toch? Ik kan doen sani, if je roko, je verdient wat je sani, je komt uit. Of agranlanti, pe agranlanti ondersteunen, ik kan chari libi gafesi. Dat na eigenlijk een hoofdtaak voor agranlanti van zorgu tak alama kachade schrijfgo. En natuurlijk VHP dape, VHP tak altijd if na productie stimuleren, dat we stimuleren productie. Tak man kachade schrijf ga fesi. Ja, imluku sa desma wani. Precies. Sa desma wani. Sa yu wani ka de man kawa ipi. Precies. Ka de man kawa wa vergaderen. Actie de man sa de man wani. Sa yu wan mi man. Voor voorzien in je eigen behoeften. Want we vergis uno in politiek. Je moet mannen maken. Je moet mannen niet daar laten waar ze zijn. Dat je ze telkens kan manipuleren. Dat telkens ik kan go. Die hoort de man wat woord. E beloof de man no. Toch? Tef kaba de man libisma tu. Na mabere mek de man tu. Ano bon prit de man. En de man ano je eigendom. Dat a moment sa de man stap over gwa VAP. Dat je vindt dat de man a crimineel. Toch? A enige sa you do in de man in de man birti. Toch? You pot wan gokhuis drape de man in a snee so enkri. Dat idu de man dus apchi so moni sama abi assis. Be aman bogo baya brede in a wenkri. Jamam chief nyang. Want a masap tama baya brede, money no demoro. Dat is allemaal doen dat we teke kans dat we gokken dat money lansi. Dan hoe dat man knap tapa uku. Aman de gok verslaaf. Maar dan nu dat de regering ook dat aboen we voor de gokhuizen. Maar in a puru zei voor de gokhuizen meneer Assis. Dat intussen dan je samenleving verslaaf. En gokken. Mi otegi you gok verslaving tof, moro drugsverslaving.
Nee, dat is zo. En Sawetaki eigenlijk. En daarom we gingen aan woord getten. Misref nog de eens aan woord getten. Helemaal niet. Maar je ziet dat de man schreef elkaar, de schreef wat getten boy enzovoort. Maar een voorbeeld maken. Maar en met de helemaal eens aan over een voor achtergestelde positie is dat. Dus dat want aki de man moest gaan visie. En want begeleiding moest de, want epi moest de, want beleid moest de, dat de man katja de schrijf gafesi. En enige vast wat je kan doen, na hem zorgen dat de man op de mogelijkheden dat hij. En in elkaar, dat jullie Granlanti nog de in staat. En utakasan dat pena vergaderen, ook bijvoorbeeld, maar overal weet ik, heeft naar binnenland we go, heeft naar Kwamala Samutu, heeft naar boven Suriname, heeft naar Tapanahuni, of naar Nigeria we go, à la presse weet ik asani. AFHP, na eigenlijk we creëren optie gide man. Dat optie kan de, if you was pay tang, mogelijkheden de, fit kan chari schrijf gafesi. En de mogelijkheden dat, tjago, ook toe gide man die of gide. Het is belangrijk, sam je want voegen aan toe. We charen komen maar in want toe. Die wil moet aanwezig zijn. Want met onwillige honden kan je geen hazen vangen. De man wani im go takanga de man. Dat we man is een model voor alibi. Want ze hebben het nooit anders gekend. Te aman mopo uit a kopie. Te aman kadoro aman kontapa mata de maitaki. Dat aman moest opvang in begeleid man. Toch? Die man moet weer opgenomen worden in de maatschappij. Toch? Want meestal te ikadoro dat de mij soorfinga na tapu. En boenvoerma is soorfinga na je tapu en misschien en pas na social media. Dat man is soorfinga tap de man, sano betre moro de man. Want kan dat maar haar wap chincheti of ama guang wap chin tv. Toch? Of ama long guang mushatas. Maar amansa e creëra model voor de man soorfinga tapaman. Amana miljoenen, aman krap teki. En nadala, de mij was angadala. Dus you potama, you machtig aman, voor kleur you, so de boye tak tapa strati. I potama voor kleuri, mama ne kleuren boe strefi. Nee, maar daarom. Amai weer de ma ede, de mij weer de ma ede. En in awer sa you e weer de ma ede. Toch? Dan de man pour de ma agressiviteit tap you, sang in feite, de boye tak tapa strati, I go draaienji de man. I draaienji de man, I voel de man, I kiss de man. De man oma puren tap you, dat de mij puren tap desrevi. En if dat no sari, dat je probeert voor manipuleer de man voor sukutrobi na ngatraman. En daarom tegen de man dat nooit no pleeg wan ontoelate handeling om wan politieke partij. En no karno wan man baas. Want je karaman baas, die zou een mooi wat je karaman baas, maar ik knap tapa uku. Je karaman baas, tegen goeiemorgen baas. En dan word je baas, jere assismo tegen minolobeng, want de mij kar mi baas to minolobeng. Ja, dat is mi bokare. Ja toch, want if je karaman baas, ay baas jongen, ay mafawaka baas, maar dan, ide tapa uku de je bidje kapi denki, zeg jongen, hoe ga ik een pakje brood kopen? Hoe kom ik eruit? Hoe ga ik de eindjes aan elkaar knopen? Hey, 20 stonden tapa dak jongen, misitak udulo, se bigay nya drape jongen, de stofado. Dus in barikan if you go ete fefi mi ma de stofado bastari ede. Dus je moet die mensen niet manipuleren. Noem die man, noem niemand baas. Noem die man efamanji wawroko. Dan roep je die man werkgever. Die man is je werkgever. Maar die man is niet je baas. Want ik ben zelfs niet de baas van mijn hond, Assis. Mijn hond is mijn beste vriend. Yes. Je jompa lok te bar baas van voren, baas van achteren. Bijna iwan jisma mancheri on baas. Maar dat de opo. Toch? Te baas nyang yuno nyaite. Na jongens go luku sa je vindt op een veld. If na gok je go gok, if na een kansje teki. Dus wij zijn in die achtergestelde buurt geweest en we hebben een vergadering gehouden. En de bedoeling is dat we bij die jongens komen. En aan sansang mi ogoleri assis. Na sansa udukba voor resocialiseer den boy dat die jongens in hun eigen behoeften kunnen zien. Ja. Al leuk jaren assis evirego, die jama een barkie of een toebarkie. Precies. Maar hoe leuk zou het niet zijn
If a man kan roken schreef. Dus de eerste samen moest vinden. En dat is, kijkers, we takatori disi. Ik eerst tak, a eerste samen amam abribi tak mi kan chami schreef gafesi. En abribi kan kong pas te amaishi tak trouwang doing en de manchare schreef gafesi. En mi denk tak tapastrati, lek faya tak en toch de man ko tapamata de man kan en de man sap tak was mi doe een fout en me kono mi kan chami schreef gafesi. Wan bribi de. En a bribi we chakong en dat na a red Suriname beweging tak die alles maar ook kan creëren kans voor je ontwikkeling komen. En like van malon tak etu if we tan hanga tak tapon man of tapon organisatie tak bas o do this game of that o do that game en one day ama chawa pakket kong want one day ama chawa pakket kong of one day ama lang wan batrabiri game tatano ala Ane euro ko de boy taki, ane euro ko moro. Dus ik kan kiezen om een lezen, ik kan kiezen om een tweede lezen, maar derde lees, mi e bribi, tak de mo strafi af. Ja, maar moet ik hier assis a groep dat de mina, ik ben kritisch, maar ik ben ook realistisch. En dan a groep dat na amoro belangrijk groep. To afas van de ma echaren, daarom ik uchachan, ik ben maak niet deel uit van de partij. A angst voor chan nanga de geruchten sa de ma e verspreid. Daarom ik uchachan go in een omgeving, we go takanga den boy drapen, de root boy, we go takanga de man in een achtergestelde buurt. Toch, en laten we ophouden voor depressie, Gaza, nanga wel een soort geweldig ding, toch? Ik kleineer de impressie, de solutie. En laat me ook iets aan toevoegen. Het zijn niet alleen maar achtergestelde mensen die daar wonen. Er zijn ook mensen in die buurten die het gemaakt hebben. Precies. Want if me look up en mik mopo, want if you look at Sambu Hesara na wan ghetto. If je vergelijkt, ik ben vaak op reis, ik ben vaak in Europa. Toch, ik ga op beurzen. Nou, ik zou me tegen zeggen, mi creëer die misrefi. Precies. Mi lomba ka politiek, voor politiek zet san konjimi, mi no actie van politieke functie. U moet voor mij, u zet een ambassadeur in België. Maar ipotasma in België, maar als masref nos opzijde als dondrape. Je moet die dame zetten in België met targets. En of hij wan bij die fort en een chauffeur jumpen op doro jasma. Dan te asma no de drape moro dan. Mi te asma jongen zusje jongen, mi actie om Elise. Voor zoeken export. Laten we leksami doen in Nederland om Elise. Laten we beurzen organiseren. Laten we ondernemers brengen naar België, naar Nederland, naar Duitsland. Toch? Laten we exporteren. Maar Ushino, dat kan enige zin zou we exporteren, naar in feite, want san de verboden. En mi be waarschuw, dat omloopboom, dat TSC na san, dat die is kapitaalvernietiging. Want, hoe de radar voor Nederland assis. Dus aan radar, want hergrond tapu, aan Nederland, saibsa, ik bedoel, alles wat wij, en dan, asanis me kaart aan, tak, hier no, alla was sai wan exporteer, was sai iwan producer, iwan sengo. Voor een container door in Amerika bijvoorbeeld. Na 3 ton de mij strip of alles aan de mij doen. En in tussentijd, je pay moro diri. Dus a product sai wan sengo. In een wantje sengo, omdat de kosten zo isolatie. En de mij karen, het is uit een high risk country. Yeah. Toch? Een big risico de. En dan een vice-president kon, dan mij tak hier no, pe ascrivi tak wa high risk country. Dus zo is de mij pleit dong. Kom leg president uit. Dat vliegtuig op Oja. Dat vliegtuig op Oja naar Sandere. Tegua Miami. Dat vliegtuig is naar Guyana. Dat de mij strepi baka. Dus dat de ma op Oja de ma strepi ipura like kosi ipur rimpot ipot portemani. Dat de mij met kisaka Guyana. Dat is Guyana dat de mij strepi baka. Hoe lang bent u onderweg en dan pas gaat u naar Amerika? Na shensa niet toch alle euro. Maar in als je zei satu, ta plane door dat we dan mensen want to dagu go in a plane. Ja en ja want to chimangri dagu no soldiers bor machine. En ik wil niet zeggen waar die honden allemaal hun neus stoppen man. Nee, maar begrijpt u? Het is schande, het is de ma epoti voor schut. Daarom itaki.
Desansa de man ik doe mi take wale isi via een medium. If je bent onder een radar, dan zeg ik, dan gaat het nu. Maar zou je doen, de man is vrij tapa radar. Dus dat mij doe, de mij teka lai. En de man teka lai wang, de mij teka duku. Ze nemen dat geld en ze nemen dat spul van je. Dus is kapitaalvernietiging. Ik keur het niet goed, maar in plaats, ik doe allerlei, dan zeg ik, laat dat geld hier blijven. Want je moet het kopen. Je krijgt hem niet gratis. Je stuurt hem weg en het valt. En gaat hij weg, dan vernietig je duizenden mensen daar. Ja. Nee, maar boem, kijkers, we praten eigenlijk met Marlon meer over de kansen die geboden kunnen worden aan ieder in het land. En dat na een Orange Movement, een Red Suriname beweging, we tak alasma musmang fena okasi. En noamang nom tak dis gebied dis naf mi, gebied dat naf mi. Want like van Marlon taking mi etegi terwijl we naar binnenland, dat zal eens eviëren de verhaaltjes, de staltjes. Dat de mij heeft tegen, oh, VHP, ik kon ja zo, maar is een soort campagne de man bemerkt ja zo. Dat VHP kon, dan alle de busi de man begeef weg. Toch? If de man kon, de man tek unu busi. Maar nu, lukus maar op de busi. Maar de busi geef weg, ba. Dus de man bemerkt de man vrede van wamang. Toch? Alleen voor de man kan krap de man teken. En tegen de sneezie tek de busi, ba. Dus als dus is je want to sneezie op een restaurant en bakassie. Dus maar, kijk, laten we elkaar niet voor de kijk, maar daarom met tante op punt, ik kan koren wat sma lezen, ik kan koren wat tweede lezen, maar een derde lezen nog vinden. En ik denk dat ik op een moment door, bij een Orange Movement, een Red Suriname, beweging, ik ga overal en je ziet dat man in een brief, en natuurlijk we elkaar alles maar op, ko zorgen, dat kan change kon, want aan kan go zo aan langa. Dus Masra Marlon Jatide en natuurlijk we elkaar alasma co-spanu komen bij elkaar co-zorgen takuchara chenchi. Want opties de mogelijkheden de. Ook kan jou zelf go Suriname aan de zomer de met ulai gudu, maar man geniet van gudu, maar het totaal volk moest man geniet van gudu. Aan het bepaalde man. Want ja, ina konre en mine Fredef Takasani, ja, een bepaald familie, maybe 60% of 40 tot 60% van a go-to inkomsten. Nou, een bepaald familie eigenlijk. En dat nog kan. Ik bedoel, dezelfde situatie was je bijvoorbeeld in zo'n Afrikaan konre, PSG tak de man lai zo men goedu, maar dan nog, nou, want toen man profiteer van goedu, maar over grote deel van volk. Moeslei armoede en een situatie dat wat boem verstaan hoe score usrefi unulik samenleving kaucha usrefi gafesi en wat jara chenchi kom malon me denk dat wat op zo dadelijk maar kan de jou boskopu me want tegen des maar zeg u bent geen eigendom van iemand precies you aan een perceel you aan een eigendom van no asma you mag roken naar je eigen denken. Daarom bent u mens. Toch? U moet met uw eigen denken. Kolip de elkaar ding gezeik. Gezeik, groot gezeik. Nanga de lolotaki. Toch? Dat schieten we niet op. Toch? Laten we niet kijken wat ons scheidt, maar laten we kijken wat ons bindt. Sauwani, samiwani graag. Mi wapota smile bakat op desma visie. Tak sosma asma mi eigendom, mi sak daar foto. Asma waka in a foto, maar diep gezonken in gedachten. Bijna otena asma. Omdat asma ik kapen denki, asma ik denk wel zoals Sani zegt. Mijn God, hoe ga ik de eindjes aan elkaar knopen? Ije asma wan kaart af dresi, maar de asma go asma pijf den dresi. Desma waka nanga wel een probleem, dus minus af fat trama e 4 jaar. If nach de man kare gele, kan de me gele tap alleen voor desma. Desma de me 4 sweetie tak is je vijf pina. Een pina toch. Kijk, dat gaat u niet in dank afgenomen worden. Toch? Alla desma apwa yeye, alla desma apwa recht.
toch, dat was redelijk middel van bestaan. Toch, gides men ook kordesma. Zet mensen niet aan tegen anderen. Ano de van Odo. Want, kom je take assis. Die mi be de na you. Die mi be do zaken die you. Mi be boom. Toch? Ja. No, nogmaals, die mi be do zaken die you. Die mi be sponsor you. Toch, die next no bende. Mi ben boom. En, mi no chayu kong. Toch, gi you srefi. Mi no chayu kong fu. You do de sansa je doet idee. Ik ben er ook bedrogen uitgekomen, maar wansan mi abi assist, mi ab wan gave, mi ab kennis, mi scoren. Toch? Dus ik kan mezelf behelpen, we hebben een voorsprong. Maar aan een reden dat hij, mi met knap bakayu, u heeft anders beloofd. Toch? Dat u anders, dat hij het beter zou doen, u zou het anders doen. Dat hij de day jongen, dat lukt zeepsa. Het is niet mooi. En vaak genoeg geven we één partij de schuld van die debet is aan de situatie. Maar het is niet één partij die schuldig is aan dat wat we nu hebben. Begrijpt u? Gaat u even terug wie samen in de regering zat. En dat met Yoshi tak boem voor den op ikimi. Want mis sapsani. Die volg. En dim sapsani met miskoif safri. Want ik wil geen deelgenoot zijn van bepaalde dingen als Assis. Mino konjaf kokos, maar ik heb netjes bedankt, ja. Migwe. Maar geef niet de ene persoon, de man kan in de pot verwijderen de ketel. Want zo lees je op wat man zei, kosatramang. Maar man zei die keer zo, hij is er ook bij geweest. En toen hij erbij was, op hem of in ben je er niks. Begrijpt u? Dus daarom zeg u, wanneer u de keuze gaat maken, maak u dit keer een keuze waarvan u kunt zeggen, zeg, ai, mi gidema een mandaat en mesita kwansanepsa. Begrijpt u? En hopelijk ben ik er ook bij. We hebben afspraken gemaakt met DB. En net als wat ik u zeg, de Orange Movement. 26 jaar met aan voorzitter. En u begrijpt, als kind, wat wordt je ingespoten? Wat wordt je voorgehouden? Dat heeft kabada judeno, dan zit ik jongen. De man tak mi gramma bo takitak di dibri egwanga asi anga lars dan yu e wakanga sofutu toch want ina bisi toch dus solis me actie misrefiere asis te de man don teneti de man here fa des me jeme de enigste bedrijven asis de boye kari asisita pa strati toch imcha asisi kwara kontak jaina gato. De enige bedrijven die nu bloeien zijn de uitvaartbureaus. Smee dede, Erika grap smee dede no de, smee erger de, smee fadon dede, omdat desman om aan draaien in alibi. De uitvaartbureaus en de apotheken. Herdi desma is zwart tablet desmee drink dresi. Ete yap want tumayere sa etakitak. Mi et de mine potamang. Mi tak masuma make you grow up na nga racistis gedachte. Want luku wala maladoglano ina maatschappij. Want if you begirigeer na nga mitak mino potamang. Dan may bigi aksi suma na huis da arts. Dan may tak ram kelawan. Mi tak madasamsa. Dan was al yama mi voorzitter tak dati. Tsaka niet zo openlijk komen op de tv. Voor hits des maar op. Voor des maar hoor. Fascina a racistische gedachte. De man ook doen. En mi want hij de man dat. Fossi, je probeert voor los a etnisch racistisch aan op. Begin in je eigen gelederen. Daar moet je beginnen om het etnische en het racistische op te lossen. Begin binnen je eigen osso. Toch? Binnen je eigen bevolkingsgroep. En dan zeg ik, Abu, dan gaan we naar een andere. Nee, maar ik denk, Malon, ik vind die voor alles masabi, dat aten voor tai sma or in blokjes, aten dat sagba. We zijn in een heel andere fase. En we doen oproepba, Orange Movement, nagi alles ma bondruka wang voor chawa redding konga kondre. En ik denk dat er een biggie probleem pe denono
a punt bij de nono is nou een streven voeren. Een strijd tussen goede te verwerven en een kwade te verdrijven. En te weta kwade verdrijven, daarna uno kan orwansani sa e dangra unu, sa e cha unu go steeds a ondro, sa e pina unu, dus puring, pura kwal dati en fupur asan dati bondru kawang, sorgu tak alasma bondru en mit kawang fu rokotapeng. Nogmaals, Marlon bedankt. Ik denk, die zijn na eerste editie, wafde die da West-Don Bakara Usataki, is uw favoriete programma, De Fractie. Wij willen u groeten. Bedankt voor het hebben willen kijken. Snel, hoe bij elkaar, tak aan people tide. Een beetje veel tijd besteed aan onze vrienden en broeders en zusters. Misschien van de achtergestelde buurten, zoals Marlon dat typeert. Maar het is ook belangrijk. Wij moeten gezamenlijk zorgen voor die ontwikkeling. En gezamenlijk gaan we die redding brengen. Dus misschien kan je groeten. En dan misschien een minuutje. En ieder die op welke wijze dan ook een bijdrage wil leveren of ondersteuning wil geven. Laat u niet kisten, no vrede. U kunt contact met me opnemen. Laat u niet kisten. U bent geen eigendom van iemand. Laat u niet kisten. U bent vrij. En ik wil meneer Assis zeggen, ik ben in de partij. En ik wil u vragen, als u wilt dat ik in de partij blijf, nog om ik zwera bakabusi nang ade soort staan dat die voor in politiek. Loko. Ik heb een voorziene geest, hè. Ja. Uno ik zweri, gwego geesten opwekken die jullie niet kunnen bezweren. Ja. Begrijpt u? Dus if one meetang als christen, als natuurgeniezer, toch? Trouwens, men weet wat ik doe. Begrijp ik, help veel kinderen. Uno guabakabusi, alsjeblieft. We doen alles gewoon netjes in de stad. Ik hoef me daarmee niet druk te maken. Kada de wifesi man. Ja, dank u wel. Nanga alobi dati, nanga adenki dati, nanga brivi dati. We chasra nanga fesi en we rada kondre. Zeker. Dank u wel. Goedenavond.